Goedemiddag. Inge. Maria. Oh, wie is dan Inge? Dat is Inge is de dochter. Oh, dat is de dochter. Eén van de dochters. Eén van de dochters. Eén van de dochters. Goedemiddag. Maria en? Frans. Frans. Ja. Altijd open. Dat kan niet anders dan hier, hoor. Dat kan niet anders, hè? Maar waarom hangt dat door? Omdat dat het liedje is van Björn en Mieke dit jaar. En Mieke is onze dochter. Nee. Ja! Ja, liedje heb je toch al gehuurd, of niet? Vanavond. Ik heb het nog niet gehuurd. Maar dat is slecht, Bas. Nee, Dan moet je ja, toch diep ja, schamen. Ja. Als Limburger. Ja, ik kom Hè? altijd heel laat op gang met de vastelovend. Ja, nee, dat is echt waar. Ja. Bij mij duurt het altijd heel lang voordat het echt begint te Echt kriebelen, waar? maar met de vastelovend dan gewoon niet erop voor je. Ja, ja. Oké. Hij moet toch wel gauw luisteren. Nou, dan, ja, ze moeten in die finale komen. Hè? Zondag in de tweede halve finale zitten. Ja. Ja. Ja, op het moment dat we dit opnemen, ja. Oh ja? Ja, nou, we hebben met de vrienden wel al wat georganiseerd voor de finale avond. Oké. En dan met een deel man te gaan kijken. Ja, Met we een mogen hapje nog en wel een meer. drankje erbij. Nou, we mogen wel meer, denk ik hoor. Op afstand. Ja. Wie liek Mieke nou? Ja, in ieder geval niet op Frans. Is dat zo, hè? Oké. Op Inge. Ja? Ja, heel veel. Oké. Ja, echte zusjes. En je hebt 2 kinderen 3 en nog een zoon. en een zoon. Ja, En wie is de oudste? Inge. Inge, Mieke is de middelste. de middelste. Ja. Oké. Ja. Die hebben het natuurlijk ook lastig gehad, of niet? Met de corona. Ja, zeker. Misschien voor ook leuk, want dan zoeken ze eens wat meer, of niet? Nou, ik zie ze zo ook wel. Ze zitten allemaal in de buurt, dus we zien ze zo ook wel. Oké. Maar met de corona is het heel lastig geweest, ja. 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 Ik durf het bijna niet te vragen, maar hoe kunnen ze die haasjes krijgen? Die haasjes, dat is ooit, dat kun je heel beter vertellen, Frans. Dat is ooit gebeurd toen in Venlo de Boerenbruiloft is georganiseerd. Toen zijn die gemaakt. En toen is dat ook niet doorgegaan, of wel, die Boerenbruiloft. Dat weet ik niet, maar er zijn er toen heel veel van gemaakt. Ja. En dat werd toen uitgedeeld eigenlijk als... Ja, als sketch bij de Boerenbruiloft. Dus daar kunnen ze niet meer aankomen. Nee. Dat zijn collectors items. Ja. Echt, ja. Want ze velen mij op, in Van Rooij. Ja. Bij de, maar die zitten aan elkaar vast, maar daar hebben ze ook enkele, hè? Ook enkele, ja. Ja, ja. Ja. Die is niet eens zo duur. Toch? Nee, die zijn toen inderdaad heel veel uitgedeeld. Oh, uitgedeeld, dus Ja. die... Nee, dat was niet om te kopen, die zijn echt uitgedeeld. Maar velen de mensen niet durven elkaar in om ze te bemachtigen. Geen idee, het is al lang geleden hoor. Ja, dat is al lang Dat geleden. is echt maar al lang geleden. Ja. Oké. Volgens mij was toen ze op waren, was het erger als toen ze nog aan. Mijn leukste herinnering aan Mieke Ja. is niet een liedje. Wat is dat dan? Ja, Mieke heeft ons een keer enorm goed geholpen met de voedselbankactie. Heeft ze dat niet verteld? Ja, ik ben mij bekend voor dat verhaal. Ja. Toen waren we bezig, toen waren we hier op straat in Rooi en toen was ik bezig om mensen enthousiast te krijgen voor de voedselbankactie. En toen liepen we dus echt op zijn onderwegs spontaan Mieke tegen het lief. Ik zeg, Mieke, dik als beroemde hier in Rooi, wereldberoemde, kind zich ons niet even helpen. Nou, en hop, Oh, dat kan niet. heen naartoe, door naartoe dat en is kunst. ja, Dat vergaren ze met elkaar. Ja, daar is ze heel goed in. Ja, dat doet ze. Ja. dat vond ik zo leuk. Ja, is ook enig. Ja. We zijn altijd spontaan, maar dat doet ze ja. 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 Wat ik nog grappiger vind, is dat we nu, even kijken, ja, dat worden de elders van Björn hebben we, Die heb je ook in de keer gehad. die hebben we toen in Wansum, In horen die aan het wandelen. Ja, ja, dat klopt. En die wonen nou in Venlo, hier vlakbij. Ja, goed. Ja, die wonen niet meer in Wansum. Ja. Ja, toeval bestaat niet. Ja, de wereld is maar Zeggen klein. we nog. alles. Ja. En dat muzikale talent, waar heeft Mieke dat van? Niet van mij. Nee, ja. Ja, eerder de Janssens als van Er mij. zit wel wat in. maar- Ja, bij jullie zijn wat meer zangtalenten in de familie. Oké. Ja. Maar Frans, die zangtalenten die... Nee, nee. Nee, ik zing niet. Volg je Mieke nou op de voet bij alles wat ze... 100%.
We zijn de grootste fan. Maar ziet je ook veel op paard dan? Ja. Ja, als we ergens optreden en vooral dadelijk met de vaste land, gewoon altijd, een van de 4 dagen gewoon de hele dag met Björn en Mieke met. Dat vind ik eigenlijk de leukste carnavalsdag. Dan ga ik met al hun optredens waar hun die dag zien. Dat vind ik geweldig. Ja. En we volgen ze zo op de voet. En ook als ze in de Venray optreden, dan zien we zo'n vuur aan. Ja, vind ik gewoon heel leuk. De grootste fans, wat natuurlijk niet zo raar is. Maar wie is dat dan? Een dag ja, dat want is fantastisch. wie doen die twee dat? Met hoeveel man zien die dan normaal gesproken op paard? Zal wel wat begeleiding bezig zijn. Nee, met er een bijen. Met er een bijen. Wie rijdt er altijd? Altijd Björn. Oh. Ja, altijd Björn reed. En dan gaan die een dag op pad en dat is meestal optreden of 7 gemiddeld op een dag. En dan gaan we met van zeg maar 's middags tot 's avonds en dan hebben we echt genoten. Zo leuk hoe die overal aankomen, ja. Wat lief? Dat is een mooie dag. Dat is een mooie dag. En wie zit het dan met bijvoorbeeld eten? Dan nemen we met. Dat vinden we wel. We gaan ook wel eens ergens even wat eten. Maar natuurlijk zit er achterin dan ook een tas met allemaal lekkere dingen. Kijk, Ja. dus zegt man dan weer. Dat vind ik ook heel leuk om te doen. Zelfgemaakte dingetjes ook? Nee, het valt eigenlijk wel met. Nee, eigenlijk nog altijd veel slim met een worstje en een kaasje en een bradje. En wat drinken. Waar helpt Mieke het meeste van als die zo op paard is? Wat vindt hij lekker? Mieke, wat vindt hij lekker? Kan ik eigenlijk niet zo echt zeggen. Wat vindt hij lekker? Nee. Wat doet man altijd in de picknickmand als je dan zo'n dag op paard gaat? Worstjes, broodjes, kaasjes. Dat eet hij allemaal? Dat eet je allemaal. En wat maakt ze Björn blij mee? Hetzelfde. Ja, dat zijn handige, die twee. Ja. Als er maar wat te eten is, dat moet goed eten als je op pad gaat. Oké. Anders dan houdt het niet vol. En dan zien die de ganse vastelovend, maar ook de aanloop van de vastelovend zien die op paard. Met z'n tweeën. Ja. Ik kan me voorstellen dat die ook wel eens een keer wat op de stum hebben of zo. Dat de stum een beetje begint te kraken. Ja, dat valt eigenlijk wel met. S'avonds goede rust en dat zorgt er wel voor als er tussen een zondagse soep staat dan klaar voor haar. Als er dan s'avonds laat thuis komt, dan kan ze er wel van genieten. Dus of het nou een maandag of dinsdag Maakt is of niet vrijdag, altijd zo'n... Ja, en dan kan ze de keel goed smeren en dan kan ze er wel tegen. Ja. Dan krijg je er ook kracht naar. Hè. Dat zijn een paar dagen. Dus Mieke zweert bij zondagse soep. Absoluut. Absoluut. Ja. Ja, hier komen natuurlijk de meeste insight informatie. Ja, dat is wonderen. Ja. Komt nou los, hè? Ja, goed. Maar dan hebben die 7 optredens ja. op een dag Ja. van hop. Ja. Doen die dan nog iets met, want dat lijkt me heel lastig om dat dan te plannen, dat het allemaal een beetje... Ja, maar dan zit Mieke met de telefoon even Björn in de auto. Van, dat is hier al iets later of dit is iets dit. Dat plannen ze steeds. Het is wel gepland uiteraard. Maar als het uitloopt, dan hebben ze altijd een contactpersoon waar ze even doorgeven dat wat later kan worden of hoe het ook mogen zien. Ja. Er zien er wel eens onvoorziene zaken in de zin van ludieke dingen onderweg gebeurt, dat ze veel vertraging oplepen? Of... Nee, dat valt eigenlijk wel met. Dat valt allemaal. Ik heb best goed op planning, hoor. Ja, best goed op planning. Hebben die nou nog, en dan even, hè, want je werd natuurlijk meer van Mieke als van Björn. Hebben die nou nog überhaupt de tijd en de gelegenheid en de kans en de zin om nog vastelovend te vieren? Daar hebben die geen tijd voor. Nee. Is dat niet... want dat denk ik wel eens Ja. bij de echte artiesten, hè? Ja. Of de echte artiesten, maar de artiesten die wat wel echt volle bak in het snabbelcircuit zitten. Hebben die nog wel... Dit is hun feestje. Als je dan enthousiaste mensen zet die versten, dat is toch ook een feest? En daar genieten ze van. Ja. Maar die hebben nooit De laatste jaren niet meer. om nog eens lekker de kroeg in te gaan of... Nee. Dan moet het toevallig zijn dat ze een laatste optreden in Venray hebben, dat ze even een uurtje blijven hangen. Dat kan wel eens gebeuren. En dat is ook wel eens gebeurd. Ja, dat is ook. Dat ze even tussen het volk gaan staan een uurtje, als dat de laatste optreden van de avond is. Dat gebeurt wel eens, ja. Is het nou zo dat sinds de versoepelingen zien dat er in ieder keer weer meer gebeld wordt? Dat het helemaal goed was. Want dus de agenda stond vol en weer leeg en weer vol. Dat giet in no time, Ja, in no time, echt. Want ze zeiden, het gaat dit jaar echt niks meer werken. En dan komen er versoepelingen en het zit maar vol. Merk ze wat aan Mieke haar humeur als dat met die optredens die
valt nog met omdat het zo wisselend is. Hè? Ja? Ja. En het is onderhand al 2 jaar. Hè? Maar waar kan ze zich goed over neerzetten? Jawel, jawel. Het geldt voor iedereen. Hè? Het is Ja. niet alleen voor Björn en Mieke, het is voor iedereen. En het is zoals het is. Je kunt er toch niks aan veranderen. Dus daar zijn ze heel reëel in. Ja. Tot slot, Ja. zingt ze ook toes? Ja, Ja? zeker. Ja. En als we een feestje hebben, Ja. of als er iets te doen is, altijd. Ja, vindt ze geweldig. Ja, en de vrouw ook wel eens. Zing even wat, en dat doet ze ook. Ja. Doet man wel eens een verzoekje of pap of allebei? Zo van Mieke zing voor ons even. Ja, als we toen een feestje gaan, Ja. met een Favoriet liedje? Duizend sterren blieft het verder niet, hè? Dat blieft het vast niet.